nou jongen. Maar je hebt echt wel een tof leven hè. Je staat hier zo. Wat geeft die gras? Staat er zo maar een levende paard aaien. Ja. I love you guys. Ik wil een foto, Caro. Het is gewoon heel de hele tijd aan het filmen. Maar ik wil een foto. Oké, wacht. Wow, dit is er keihard haar. Ja, doe maar. Zeker zeker. Maar dat is niet zo diep, hè? Nee, het is gewoon... Eeuw. Kom dan, Grappig. Dat is toch fascinerend. Inderdaad, we zijn dus rond het verkeer aan het lopen, ja. Dat is precies mijn broer, die doet dat ook altijd op vakantie. Hela. Ja. Dat Brussel jongen. Oh ja. Momenteel zijn we in 3 groepjes, namelijk die daar, dit groepje. En natuurlijk nog Cedric Ginder en rechts van achter. We zijn al een half uur, nee 3 kwartier op deze baan aan het lopen, het is heel fascinerend. We hebben Frans gepraat. We hebben Frans gepraat. Wel Caro. Ja. Over en out. Nu wordt het hopeloos verdwaald in het woeste Wallonië. Al die vrede, Ja. separatistische wijlen. Zelfs komen de Nazgulos weer opgejaagd. Putain, K3 op die kaart. Wow, bam. En dit is de potvinger die ons verloren heeft gedaan, duidelijk. Alexander. Ja, moeten bewijzen in de handen. Hij stukt. Hola. Mensen willen elkaar ontvoeren. De dingen opgooien. Zo vaar. Zand. Maar dat maakt alles uit en nooit... Mijn koninkrijk voor een zand. Dat weet ik. Ze hebben de vuurkeer ontgroeid. Ik ben de vuurmeester. Ja, met zand. Nee, je moet dat op pissen man. Ja, dat is het coolste. Jongen, jij bent al geen, jij moet zwijgen. Wat dat voor ja, dat is grappig. Oh, dat doet pijn hè. Ja, dat wel. Oh, Frans. Kijk, Disco Inferno. Jongen. Vlam. Putain, dat is crazy hè, man. Dat is de Uber vlammen. We waren ook dat toen met de bleu en de Jan Michel keihard. Maar je moet dat te doen in de kleedkamer en dan doet iemand zijn naam dan gezet en dan zegt... Zijn idee gaat zo leeg zijn hè. Maar echt hè, Maarten en Deo, dat is staat niet van in brand hè. Was dat bij dit speeltuin? Maar jawel, maar je moet gewoon, alleen je moet dat blijven doen. Simon zelf weer een Simon, jij bent mijn favoriete Beatle. Alleen maar. Zeker opgenomen hè. Het vuur staat in brand. Ja, in brand. Nee, ook niet. Oh, mond aan die kant. Hé, misschien hebben we een vuur. Ja. Wauw, een vuur. It burns. Hij gaat al. Maarten. Oh shit, je bent kei dood, want hij heeft er zo kei veel. Nee, toch niet. 8 plus 4 of plus 8? Plus 8. Oh, Oh, laat je. zeker? Plus 8. Kennelijk. Plus 8. Hoeveel zijn het er? Oh, dat is kijk het uit. Tellen. We samen tellen. 4, 6, 14, 16, 20, 24, 25. Nee, dat is niet goed. Oh, de Michael. Mag je een blazen, jongen? Mag je de leerling dragen? Oh, ik heb Kevin goed zien lezen. Ik heb Kevin goed zien morgen. In wat? Hij is morgen. Is dat lang geleden gebeld? In morgen, echt. Joepie, school. Ja? Ja, daar.